Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, even harte goedendag. Mijn naam is Rap Pengel, maar dat wist u al. Ik ben in Suriname en ik ben in een iconische plek, op een iconische plek, met mensen die het predicaat iconen absoluut verdienen. Mensen die ervoor zorgen dat onze kinderen en dienstkinderen en de kinderen van die kinderen de geschiedenis van Suriname leren, kennen, zullen weten, nooit meer zullen vergeten. Dat is een hoop, maar hoop doet leven. Ik vind het fijn om tussen deze mensen te zijn. Allemaal woudreuzen, mammoeten. Mensen die op literair gebied hun sporen verdienen. Mensen die ons dingen vertellen over onze oma's en opa's zonder hun namen te noemen. Maar gewoontes, onze planten, onze dieren, ons natuur, onze cultuur. In Tori Osso ben ik. U ziet degene die staat, dat is de directeur van Tori Osso. Dat is degene, of de chef van Tori Osso, degene die ons de gelegenheid geeft om dit te doen. Een illustre gezelschap met Melanie Heerenveen erbij uit Nederland. We hebben in ieder geval hier Simone Spong. En dat omdat ze vandaag hier in dit etablissement haar boek heeft gereleased. Ja, wat wordt dat, hè? Ik val er bijna overheen. Gereleased. Fantastische opkomst. En daar hebben we meneer Karg. Meneer Karg zorgt ervoor dat mensen als Brandvlu en verder in de geschiedenis nooit vergeten worden. Dat ze hun plek krijgen. En daar hebben we de man die zegt dat hij niet wil leven in een land met alleen maar Hindustanen en alleen maar Kriolen en alleen maar anderen. Hij wil leven in een land waar we samenkomen en een eenheid vormen. Heer Baron. En dan hebben we de man die vele harten heeft weg doen smelten, maar vooral vele hoofden kennis heeft bijgebracht wanneer het gaat om onze planten en onze dieren. En de manier waarop hij ons heeft laten voelen en weten dat we een fantastische natuur hebben in Suriname, de heer Wijngaarden. Dank u wel, directeur van Tori Osso, dat u ons de gelegenheid biedt om samen te kunnen zijn. Wij gaan hier met elkaar praten en discussiëren. Desnoods rollen over de vloer lachend, niet met ruzie, over dit land waar we zoveel van houden. Suriname, over wat er met Suriname gebeurt. Al 400, 500, 600, 700 jaar? Duizenden jaren hoor ik meneer Kark zeggen. 2,5 eeuw. Goed, ik ben daar content mee. Ik zet mijn microfoon op de tafel en ik gooi een vraag in de groep. En dan hoop ik dat wij losbarsten. Even een complimentje aan jou. Mooie improvisatie. Heel even oude blues. Zo. Ik heb al een groot hoofd. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Simone. Wij gaan, heren en dames, de vraag die ik hier ter tafel gooi, de chef van Tori Osso, die gaat weg. Ik hoef niet in beeld, maar mijn stem hoort u wel. En de vraag die ik hier ter tafel gooi, ik heb het net al gezegd, u heeft allemaal uw sporen verdiend in literair Suriname. Op de televisie, op de radio, in boeken. Hoe gaat het met Suriname? Ik gooi het op tafel. Gaat u gaan? Ik moet zeggen, het gaat. Het gaat? Ja, up en down, up en down. We hebben nog goede spoor nog niet gevonden. We zijn bezig te zoeken naar goede spoor. Up en down. Goede spoor is nog niet gevonden. We zijn bezig te zoeken. Zegt meneer Wijngaarden. Meneer Baron,
Kunt u zich daarin vinden? Het is een sportzoeker. Hij is een sportzoeker. Hij is een sportzoeker. Als het met Suriname gaat, Ja. dan moet ik zeggen, het kan vele malen beter. We komen uit duistere tijden, moeilijke tijden. Omdat we die anansi-mentaliteit die we hebben ontwikkeld in ons politiek systeem, maar niet van onze schouders willen werken. Iedereen is een kleine Anansi geworden. Als je kijkt naar alle politieke partijen, allerlei Anansi-figuren zitten daar. Dat is de oorzaak van dat we vandaag als land zo zijn. En je kent de figuur van Anansi? Ja. Weet je, Nee. iedereen op het verkeerde spoor zet en dan die maar de eigen baten zijn zaak doet. Dat heb je gemerkt in het individualisme in de politiek. Dat ons zo allemaal zo uit elkaar gooit. Want iedereen wil een ander op een verkeerde been zetten. En wanneer we praten over ontwikkeling van Suriname, dan moeten we onze neus in de juiste richting hebben. En we moeten ontwikkelingsvisies en modellen ontwikkelen, zodat wij uit die blubber kunnen. En dat we onze basis goed leggen voor de volgende generatie. Dat hebben we nog niet. We zijn er nu bezig. Mondjesmaat. Het gaat bij vlagen. Vallen opstaan. Maar er is licht. Toch? Tegen het bosrand aan is er licht. Dus- Daglicht, kunstlicht, Nee, natuurlicht. natuurlijk. Zonlicht. Zonlicht. Tropische zonlicht. Tropische zonlicht. Dus wij kennen de weg. Wij zien de weg. Alleen zien we ook de obstakels. In de Bijbel hebben ze gezegd dat Mozes ook het beloofde land kon zien. Maar hij is er nooit geweest. Nee. Hij gelooft in iets dat die bestond blijkbaar. Maar wij gaan het beloofde land wel zien. Oké. Ja, wij werken eraan. Misschien, ik hoor een bijgeluid. Het komt van die ventilator daar, denk ik. Misschien, Dat was zo. oh ja, inderdaad. Ja, dat gaat Ja, gaat u gang. Mozes heeft het waarschijnlijk, hij heeft er niet in geloofd. Nee. Maar wij geloven in Suriname. We geloven in de toekomst van Suriname. We geloven in de kracht van de Surinamer. De positieve krachten van Suriname. En dat we die positieve krachten in Suriname, de negatieve krachten die door hebzucht gedreven worden, zullen neutraliseren. En dan krijgen we een sprankelend mooi nieuw Suriname. Ik kom zo bij u terug, u bent een natuurmens, dat is meneer Wijngaarden ook. Maar ik ga nu even naar een van de twee dames in het gezelschap, namelijk mevrouw Simone. Vandaag is een bijzondere dag voor u geweest, historisch. U heeft uw boek gereleased. Zeker. Ja, award, die soort zie je Ja. niet. Maar en het was een mooi gezelschap hier. Kijk maar, iconische mensen allemaal. Heel die- mooi gezelschap. Mooi Ik ben gezelschap. trots om ertussenin te zitten, Mooi zeg ik zo. heel eerlijk. Ja. Ik ben natuurlijk iemand die al heel lang schrijft en ook heel lang in de media heeft gewerkt. Maar om hier te zitten is heel bijzonder. Ja. Ook met name omdat in deze straat mijn moeder heeft gewoond. Oh ja? Ja, In de Rust- en Vredestraat. ja. Ja. Maar zoals meneer Baron zegt, we moeten de geschiedenis herschrijven. Herschrijven. Het is dus nu Fred Derbystraat, wat ik heel jammer vind. Ja. Ik blijf het gewoon Rust- en Vredestraat noemen hoor, zeg Ik heel ben blij eerlijk. dat je dat even aanhaalt. Ja, Want ik wil wel weten wat het gezelschap hier aan tafel... Meneer Karg, u zorgt ervoor dat de Surinamers die in de vergetelheid zijn geraakt, of misschien nooit elders zijn geweest, een podium krijgen. Wat... U wilde reageren? Nee. Wat vindt u, want Simone heeft iets belangrijks gezegd wat meneer Baron heeft gezegd, en ik kom straks bij meneer Wijngaarden en mevrouw Heerenveen, trouwens wat een naam, Heerenveen. Dat doet gelijk denken aan Holland. Ja. Maar meneer Karg, wat vindt u ervan wat Simone gezegd heeft? De straatnamen veranderen. Bent u voorstander of tegenstander? Ik ben een tegenstander. Tegenstander van het veranderen van Omdat die straatnaam een stuk van onze geschiedenis herdenken. Toch? Kijk, en als je die namen wil veranderen, om wat voor reden dan ook, doe het. Maar dan zet een bordje onder dat straatnaambordje. En vertel daar de geschiedenis van die straat. Of van die persoon naar wie dat ding genoemd is. Ja. Toch? Zodat we weten van oké, wanneer je in die oude boekjes kijkt, geschiedenisboekje en je ziet die straatnamen daar zo staan, dan weet je waarom toen. En dan kan je ook uitleggen waarom het nu een andere naam is. Is het, Maar je moet niet zomaar
la gaan dol. veranderen en niemand weet wat. Out en- of the en- blue, ja. Out of the blue. Ja. Ik zeg, kijk, je zet gewoon de dingen erbij. Je hebt bepaalde wijken bijvoorbeeld in Amsterdam waar je namen hebt van mensen, toch? En dan zetten ze onder die namen, en we zetten ze geboortedatum en overlijdensdatum van die mensen. En sommigen zetten ze een bordje erbij van wat die mensen gedaan hebben, zodat je weet waarom die straat niet. Want we hebben hier ook een hele vreemde gewoonte. We geven straten gewoon een naam, toch? Zoals de Vluestraat. Maar we hebben geweldig geschilderd hier, architect, Ron Vlu. Dus iedereen zou kunnen denken dat het naar Ron Vlu genoemd is. Ja, maar is dat zo? Nee, het is niet naar Ron Vlu Nee. genoemd, het is naar dokter professor Vlu genoemd. Hij was de eerste Surinamer en de enige Surinamer die rector magnificus is geweest van de Universiteit van Leiden. Ja. Hij was de knapste, de jongste arts in het Koninkrijk der Nederlanden toen, is niet zomaar zo, toch? Maar ook andere straten, dan zetten ze gewoon dus een familienaam, zeggen? maar verder geen enkel. Ja, maar verwijzing mag ik u even van- onderbreken voordat ik naar mevrouw Heerenveen ga? Trouwens, laat me even naar mevrouw Heerenveen gaan om te weten wat zij eigenlijk vindt van dit onderwerp. Want dat is heel erg belangrijk. Meneer Baron heeft zijn mening gegeven hierover en dat snijdt als een scheermes uit blauw staal. En we komen straks naar hem terug. Mevrouw Heerenveen, wat vindt u van de straatnamen die in Suriname veranderd worden vanaf de heer Bouterse, die eigenlijk het idee had dat helden uit de Surinaamse geschiedenis geëerd moesten worden en dat wilde hij doen met straatnamen. Een vliegtuig heette Sabaku, die wilde dus een duik nemen. Dat weten we, het vliegtuig is vergaan. En straatnamen waar mensen oplopen en auto's rijden. Wat vindt u eigenlijk van? Ik geef het al heel interessant uitgelegd. Het beste zou zijn bij verandering van de straatnamen om daaronder aan te geven waarom. U zegt hetzelfde als meneer Brand, Helemaal. als meneer Kaart. Dus. Ja, helemaal. Oké. Dat vind ik helemaal. Ja. Meneer Wijngaarden, Ja, ik ben het niet mee eens. u bent het er niet mee eens. Ik vind dat toen men namen gaf aan straten en Ja. gebieden, dan waren wij die hier gekomen zijn, werden niet gezien als mens. Oeh. En dat is niet eerlijk, want dan zeg jij die mens, die daar is geen mens, dus ik geef mensen naam. En als je van zo invalshoek bekijkt, dan is het, moet je zeggen, al die namen weg en tussen haakjes moet je dan de nieuwe naam zetten, wat het was. Maar de naam van nu, mensen die zich verdienstelijk hebben gemaakt, zoals Derby, dus een bijzonder verdienstelijk gemaakt in de vakbond, dat is de naam. En dan zet je achter Rustig Vredestraat achter, tussen haakjes, klein. Ja. En Klein, tussen haakjes klein. Heel Wat klein. moet ik gaan doen? Heel klein. Ja. Zo. Omdat het niet eerlijk geweest is. Ja. We hebben zoveel gedaan. Ja, nee, nou, maar waarom? Mag ik even van u naar meneer Baron gaan? Ja. Meneer Baron, u heeft een filosofie ontwikkeld. Heb je Ja. even tijd? Ja? Oké, we gaan tijd maken. Natuurlijk. Maar u heeft een filosofie. En meneer Karg, mevrouw Simone, mevrouw Wijngaarden en mevrouw Melani, ga in op wat meneer Baron zegt. U heeft een theorie ontwikkeld, u heeft gezegd wat een straatnaam met je hersenen kan doen. Ja. Die doctrine. Die wil ik doen, die focus. De breinpositionering van wat is een naam? Wat is de betekenis van een naam? Vraagt u dat aan mij? Ja, want dat is het toch? Want moet je kijk, het als je een antwoord naam geven. geeft, is je oriëntatiepunt lokaal. Als ik Fred Derby zeg, ben ik gericht op Suriname. Als ik Rust en Vredestraat zeg, of Keizerstraat zeg, Keizerstraat ben ik gericht, psychologisch ben ik gericht op Europa. Willen we nationale liefde hebben, willen we de liefde voor het land ontwikkelen, moeten we terug naar het eigene. Dat is de kracht van het eigene. En het eigene maakt mensen machtig. Laat mensen groeien. Laat een nieuwe generatie ontstaan. En laat mensen bewust zijn van het leven. Al het andere is beïnvloeding van buiten. Zo heeft men een poot in de deur. Met al die Hollandse namen hier in dit land. O jee. Die ons alleen maar achteruit gooien. O jee. Ook op onze kaart van Suriname, met het hele koninklijk huis op onze kaart, is toch een nationale belediging. Dan kan je zeggen van geschiedenis. Ja, er is geschiedenis. Er is gedeelde geschiedenis. En mijn vraag is, wat is mijn deel? En mijn deel wil ik zien in alles in mijn land. Vooral in mijn land. Begrijp je dat? Ja hoor. Dus ik zeg, we mogen alles veranderen.
Ja. Want de positionering, de breed positionering van het land is belangrijk. Wanneer ik zeg de Gravenstraat, dan zeg ik, iedereen Suriname, wat Graven wat? Als ik zeg de Henk Aronstraat, dan ben ik bezig met Henk Aron. Wie is Henk Aron? Hij is een Surinamer, onafhankelijkheid gebracht, heeft dat gedaan, dat gedaan. Ik ben met Suriname bezig, het Suriname begrip. Het inhoudelijke, dat bij vele mensen leeg is. Suriname, wat is Suriname? I love Suriname, dat is geen Suriname zijn. Jouw doen en laten, je polo moest dit Suriname, moest adem Suriname. Ja. Simon? Toch? Dat is, kijk, wanneer ik naar andere rassen kijk, andere volkeren kijk. Zo. Kijk, je mag kijken naar zo'n voormalige plantage-eigenaren. Dat zich hebben geprobeerd in Holland, toch? Holland. Toch? Ja. Dan zie je daar, wanneer die Nederlanders ergens in de wereld zijn, Ja. zijn ze daar in vol ornaat. Ja. En wij Ja. zijn niet in vol ornaat. We lijken op hun, maar daar kunnen we Nee, toch we moeten, wij willen op hen lijken. We hebben een wil. Nou, We meneer, willen, waarom? is een keuze. Nee, is een keuze. Meneer Baron We geeft kiezen. in ieder geval stof tot nadenken. Ja. En wij hebben een beetje een nostalgische kijk. Ik heb niet zozeer een nostalgische kijk hoor. Maar bij mij ook, kijk, bepaalde namen zoals Wilhelminastraat en Juliana's, dat soort dingen kan je weghalen, dat is nonsens. Ik bedoel, nergens voor nodig. Maar dingen als Rust- en Vredestraat Ja. vertelt jou dat er hier verschillende begraafplaatsen waren. Rust en vrede. Te maken hebben Alles met... hier om je heen was begraafplaats. Toch zoals je daar die begraafplaats hebt van EBG, Ja. waar nu het planbureau staat. Ja. Daar was ook een katholieke begraafplaats. Toch? Daar was er ook een andere begraafplaats. Toch? En het is niet zomaar en hier verder ook. In de Rust- en Vredestraat. Er zijn En dat is wel mooi verschillende om te weten, hè, begraafplaatsen want dat geweest. weten niet heel veel Nee, mensen. zeker Ja. ik ook niet. Nee, kijk, maar meneer de Wijngaarden, eerste generatie, Ja. de mensen die zijn opgegroeid met de naam van een straat, dat is diep geworteld in hen. Ja. Dus ze gaan er altijd voor staan. Die wat oude mensen, mensen in de 80, die vinden, dat zeggen nog steeds, Gravenstraat. Want je mag ze duizend vertellen. Graafvoetstraat. Maar wij leven niet naar het verleden, we leven naar de toekomst. En dat betekent die jonge generatie die nu komt, mijn zonen, die gaan praten over de Henk Aronstraat. Die heeft een andere benadering, een andere dimensie. Maar wij hebben in deze generatie, in dit tijdbestek, hebben we de vorm en inhoud aan gegeven. Dat ze hun focus gaat meer naar Suriname. Mooi. Meneer Wijngaarden heeft daar een oplossing voor bedacht. Ja? Op uw hersenspinsel heeft hij gezegd. Nou, hoe noemt u dat? Dat is een visie. Dat is een filosofie. Het is een levenshouding. Oké. Ja? Ik Oké. schaam me en ik bied mij verontschuldigd. Dank u wel, geaccepteerd. Dank u. Op uw filosofie heeft meneer Wijngaarden een aansluiting bedacht door te zeggen: luister, kijk naar die wereldkaart en de dingen die daar verankerd zijn, meneer Wijngaarden kunt het zelf het beste Ja, vertellen. wat verankerd is, geografisch, daar moet je niet zozeer aan komen. Dan krijg je een heel verwarring in de wereld, weet men dat. Maar straatnamen en kleine gebieden, dat kun je veranderen. En buiten die begraafplaatsen, ja. Ja. Maar dat vind ik echt. Overal begraafplaatsen. Nou zeg. Waarom zou Hier in je? Suriname. Waarom zou je... Ja, maar er zijn 600.000 Indianen hier opgeruimd. En slaven, 300.000 slaven. Overal zijn de doden. In heel Paramaribo. Maar eerlijkheidshalve, we zijn mensen allemaal. Maar je kan niet, maar op het moment dat je delen van de bevolking ziet als een vertalen stuk en de rest als mens, dan snap je dat het niet eerlijk is. Je gaat mensen namen geven. En die gekomen zijn, die hier waren, allemaal zijn mensen. Dus niemand is meer dan de ander. Maar als je die ene brengt onder het stuk van een vertalen stuk en de andere zijn mensen, dan geef je mensen namen. En dat is niet drie, want we allemaal zijn mensen. Dat ben ik met u eens, dat vinden wij, hebben we gevonden altijd, maar er is pas na 300 jaar daarna geluisterd, dat we allemaal mensen zijn. Hè? Maar ik ga uw mening wordt hier behoorlijk Op de proef gesteld. Onderuit gehaald. Daar heb ik helemaal geen moeite Nee. mee. Ik blijf bij mijn standpunt. Ja. Bepaalde namen moet je sowieso weghalen, zoals wat ik al heb gezegd. Al die nonsens van die koninklijke familie en dat soort dingen. Die vindt het Die dingen nonsens, vinden maar we. dat Maar sterft kijk, toch een deel van... neem bijvoorbeeld de Zwallenbergstraat, toch? Ja, de Zwallenbergstraat is genoemd naar Vaandrig Zwallenberg. Dat was een Surinamer, toch?
En Stoelman ook, was ook een Surinamer. Zomaar nee hoor. Beide waren De Nederlander Surinamers, kapitein het waren Stoelman was Kriolen. trouwens Het waren Kriolen. Bij mij gaat het niet om welke kleur ze hadden. Zij hebben hier zo... Wie is zij hebben belang hier- in ze? Ja, laat me even dat verhaal afmaken. Die meneer Vaandrig, Ja. die heeft een Marondorp overvallen en hij 14 mensen vermoord. Heeft hij voor het boek... Nee. Oh, sorry, anders had ik Hij heeft boos 14 geworden. mensen vermoord. Toch? En als dank daarvoor hebben we die straat naar hem genoemd. Zo Is dat halen zo? we die naam daar weg, toch? Dan vergeten we onze hele geschiedenis van wat er gebeurd is. Ja, Toch? ja. En halen we de naam van meneer Stoelman weg, dan vergeten we de hele geschiedenis van wat deze mensen hebben uitgehaald hier. Zo. Nee, dat is een andere verkeerde benadering. denken, Dat is een hoor. verkeerde benadering. De Neumanpad, moet je Neumanpad ook Moet je weghalen? een naam van een moordenaar. Moet je Neumanpad ook Moet je weghalen? naam van een Nee, maar moordenaar hij laten, zegt- omdat wij dat moorden Even niet een moeten vraag. vergeten. Nee, maar moet je Neumanpad ook weghalen? Nee, ik praat nu we praten Oké. over Stoelman. Ja. Stoelman, Je moet mij kapitein die gewetensvraag Stoelman gaan stellen nu, is meneer. kapitein Stoelman is de intellectuele moordenaar van Bonnie. Ja. En hij wordt gehonoreerd met Grootste een eiland warrior van en hij wordt Suriname. met een straat. Kijk, Dan ga je dat zeggen van, dat ja van je moet het eiland ga je laten. weghalen. Nee, ook die straat. Want nu wil je zeggen van, al die moordenaars, van net al die gouverneurs, zijn allemaal moordenaars toch? Ja. En dan krijgen ze allemaal, want we moeten de geschiedenis herdenken. Nee, maar Luister, je moet- we gaan negativiteit niet blijven Je herdenken. moet We aangeven moeten nieuwe mensen waarom die zetten. dingen zijn genoemd. Nee, dat doe je in geschiedenisboeken gewoon normaal. Maar als onze ik rij op geschiedenis moet straat, vertellen die dingen moet ik niet. geen Stoelmanstraat zien. Nee, je moet het niet zeggen Ja. dat je Maar beïnvloedt. hoe Want ga dat ik is- aan mijn kinderen leren wat meneer Kark zegt? Tussen haakjes. Heel klein. Ja, de mannen Tussen haakjes heel klein. klein. Ja, tussen haakjes heel klein. Ja, weet je. Want- Al zet je klein, maar je moet het vermelden. Maar je moet die Ik denk straat Die namen zijn veranderen. niet Ik zie zomaar. aan jullie- Die namen zijn niet Maar dan kan zomaar. het- Kijk, Neumanpad bijvoorbeeld is ook niet zomaar Neumanpad genoemd. Nee. Neumanpad is genoemd naar Atje Neumann. Toch, want iedereen praat we praten alleen maar over Helstonen, maar behalve Helstonen hebben we ook gehad Dario Saavedra. We hebben ook gehad Atje Neumann. Was gewoon een Surinamer. Hij woonde daar op de hoek van de Maagdenstraat en de Neumanpad. Zo woonde daar, toch? En die man was een geweldige muzikant. Toch? Oh. En daarom is daar die man geweldige dingen. Als je leest die oude kranten, dat zij zien die shows die hij hier heeft gegeven. Venezuela, Amerika, overal. Het zijn top wereldmuzikanten geweest. Maar dat is het juist toch, maar we hebben niets daartegen. We zeggen die mannen die hier het witte belang vertegenwoordigden en een onderdeel waren van die maar bezettingsmacht kijk, van bij mij gaat het Suriname. erom- Luister nou. Nee. Al die namen moeten Die geschrapt moeten we schrappen. Die We Hollandse gaan naar een nieuw die dingen, Suriname. Daar ben ik het mee We eens. gaan naar een nieuw Daar ben ik het Suriname. mee eens van het Ik zeg Koningshuis. niet- ja, Oké. Daar ben ik het Nee, mee we zijn eens. met Dat elkaar soort eens. mensen ben ik het mee eens. Ja. Maar andere dingen zoals dat van Stoelman en zo en van Zwallenberg. Stoelman is een moordenaar. Maar voor- Vermeld waarom ze dat hebben gedaan. Zet een Oké. andere naam als je wil, maar vermeld waarom die straat vroeger zo heet. Want Nee, anders dat staat het, nee, we voor gaan een stukje vermelden dat het een geschiedenis. historievergissing was. Dus daarom hebben we... Maar Ja, desnoods zet Meneer je Baron. Nee, dat is een historievergissing. Desnoods zet je dat, En maar dan dan gaan geef we... je aan. Kijk, het probleem Waarom? is vanuit welk belang benaderen ze. Belang. Wij hebben eenvoud in dit land gehad. Eeuwenlang. Niet wegschuiven, Jarenlang. meneer, We hebben nooit leren meneer denken. Simon. We hebben nooit leren denken vanuit belang. weggaan. Het Surinaams belang. En moet Waarvoor één van staan. deze heren. Gaan we Eerlijkheidsbelang. uit... Moet daar eerlijk. niet deze straatnaam voor? Ja, hè? Weet je, en daarom gaat het. Oké. We sluiten af met eerlijkheidsbelang. Dat punt is gemaakt, de wereld hoort het. Nederland, Frankrijk, België, Suriname en natuurlijk ook, heb ik Frankrijk al genoemd? Ja, Frankrijk. Oké, waar veel Surinaamse wonen, die was Amerika. Dat is gezegd, waarvan akte. Maar nu, meneer Karag heeft zich erop toegelegd om dus, wat ik gezegd heb, al deze helden een podium te geven uit onze geschiedenis. Laten we niet zo ver teruggaan in de tijd, maar laten we kijken naar ons taal, Sranan Tongo. Als jullie moeten nadenken over... Correctie. Het Suriname. Oh, dank u wel. Ja? Het Sranan. Oké. Zo, dat was een ferme klap. Maar goed, ik kan het aan. Als we dus naar het Sranang, Ja. als we kijken Ja. naar de mensen die het Sranang beheersen. Ja. Niet zo ver in de tijd, want ik ben niet zo oud en jullie ook niet. Wie is uw top 5? Meneer Wijngaarden. Ik wil niet dat u uzelf noemt en u mag ook niet meneer Baron noemen.
Dat mag niet. Omgekeerd mag dat ook niet. Dat geldt ook voor meneer Karg en mevrouw Spang en voor mevrouw Melanie Heerveen. Dus wie is uw top 5 als u dus beheersers van het Sranang zou moeten opnoemen? Over onze tongen, Senato. Ja, we zijn inderdaad, het is op de achtergrond, maar toen hadden we heel wat mensen die goed waren in die Senato. Ik wil 5. Ja, zeker 5 mensen kunnen genoemd worden die de dragers waren van die tongen. Gaat u aan? U mag helpen, heren, dames. Max Jordan. Max Sordam, Ja, het is een Nederlandicus, maar ook een Sranantongo dat specialist. had ik niet verwacht, zeg. En ja, vanuit de Nederlandse hoek, ja. Vanuit de Nederlandse hoek, Ja, dat moet duidelijk zeggen, maar we praten lokaal nu. Lokaal. Dat is geen makkelijk. We praten nu over onze Ik sta op de iconen. brug, hè? Ja. Ik sta op de brug. Ja, ja. Je moet van de brug hoor, je moet van de brug. Van der Heer. Ik heb lessen gegeven. Van de rest heb ik ook weer gedaan. Van der Hels is een van de goeie ook. Ja. Van der Heels, Van der Hels. Rudy de Bruin. Rudy de Bruin. Dat is de captain. de captain, Rudy Ja. de Bruin. Jozef Willem Tam, de oprichter van Wienam. Heren, dat Ja. Jozef Willem Tam, de oprichter van Wierawie. Ook een taalbeheerser, taalvirtuose. Ja. Oké, daar hebben we maar 3. Daar hebben Ja. Ja, we hebben Bram, Harold Bram. Harold Braam. En Hein Siegfried Eersel staat weer op die brug. Siegfried Gerlings. Siegfried Siegfried Gerlings Absoluut. is een absolute. Ja, daarvoor moet je oppassen. Ja, precies. Ja toch? Oh, Ja, Ja, dat zijn de toch. eerste heeft het vastgelegd. ook. Vastgelegd. Ja, De eerste. ja. Heel goed. En ik denk dat Max Sordam in dat rijtje zit van eerste. Ja, precies. Eerste als de eerste man Zij die waren vastgelegd. samen met het maar eerste ik woordenboek. had verwacht dat ik in die top 5, ik leg mensen, dit is internationaal, ik leg niemand woorden in de mond, maar ik had verwacht Wilfred Texeira. Ja, wel meer toneelmensen enzovoort. Toneelmensen, Ja, maar ja. niet zozeer die tong. Mensen in Hartjong Loy, Die was inderdaad die tongo, ja. Ja, er zijn een paar mensen geweest. Walter Huisden. Ja. Het is een toneel, maar het is een Ook een acteur. toneel, Een van de ook een best, acteur, een van de ja. betere acteurs van Dat Suriname. tongen, met beheerser tongen toch? Of Ja, niet? maar die mensen zijn vrijwillig naar het Mensen zongen. gaan die taal via muziek hebben vastgelegd, zoals Goede Goede Tijd. Ja, Goede goede tijd. Jawel. Ja, dat die song. De hele liedjes die we zingen, zogenaamde traditionele Surinaamse liedjes, komt van de Goede Goede Tijd. Ja. Maar die man stond op de hoek van Binnenlandse Zaken daar met een quattro. En dan zong hij elke dag het nieuws wat er gisteren gebeurd was. Serieus? Zo zijn liedjes ontstaan uit Bamba Mesquita, automobielen en al dat soort dingen. Hij was een straatcomponist. Dit is ja, een straatcomponist. Dit is uniek, hè? Dit is uniek. We zijn geschiedenis aan het vastleggen met 4 iconen uit onze samenleving. Meneer Wijngaarden, meneer Baron, mevrouw Spong, meneer Karg en mevrouw Heerveen, die hier de boel in de gaten lachend houdt. Ja, zeker. Dekyo krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Natambum fui ala Lachend in de gaten houdt, dat is volgens mij die goede constructie. Maar in ieder geval, dus deze mannen waren 5, 6 toppers van wat het tongo Ze hebben betrof. heel wat gedaan aan de taal, aan het Sranang. En Dobro? Omdat ze, Dobri heeft ook in Sranang dichter geschreven, dat zijn dichter, meneer Rellum heeft ook in Sranang geschreven, Slory heeft ook in Sranang geschreven. Dus heel wat mensen hebben dus. Kijk, maar Siegfried Gerling is heel belangrijk, omdat Siegfried Gerling een heleboel woorden gemaakt heeft die er nog niet waren. Jarenlang hebben mensen beweerd van Surinaamse taal heeft geen toekomst, want het woord toekomst bestaat niet in Surinaams. En Siegfried Gerling heeft gezegd dat is niet waar. Toekomst is komting. Heeft hij ongelijk? Ja. Nogmaals, toekomst is? Komting. Komting. De tijd die nog komen gaat. En zo heeft hij een Je zegt, heleboel... maar je hebt posting, ting en beating. Komting. Ja, toch? Hoe komt het? Maar dan ga je zo zeggen, om iedereen die discussie is altijd gevoeld van dat hij de tegenkrachten
dat Dobrat ook verteld erover. Door die tegenkracht hebben, altijd op Suriname kan je kan niet wetenschap in bedrijven en dat soort dingen. Dat is die koloniale benadering. Wij zijn nu aan het woord en wij weten veel meer dan die mensen, toch? Want het is onze taal, toch? Ja, oké. Wij beheersen het en we weten wat we ermee kunnen doen. Ja. En we hebben daar een paar virtuosen, zoals een Situ Geerlings. Is die man die verwielt in die taal. Die maakt nieuwe woordspelingen, toespelingen enzovoort. Maar mag Hij is dat? constant. Dat mag, Nieuwe tuurlijk. woorden. Dat is de karakter van taal. En is Taal dat is creatieve dynamisch. vrijheid? Ja. En vooral die En het is Suriname- onbegrensd. vooral die Surinamse taal is Taal een taal is die in taal ontwikkeling moet, is. is in ontwikkeling. Je moet geen grenzen ervoor zetten. Je hoeft geen regels ervoor te zetten. Het is in ontwikkeling. En je moet de ontwikkeling gaat zichzelf reguleren. Ja, doordat andere mensen het gaan gebruiken. En dan ga je zien dat bepaalde woorden ontstaan. Je weet in de jaren 60 had je plots woorden als Fanatosca, Ambarang. Die zijn tijdgebonden. En die zijn weer verdwenen. En die zijn andere woorden, andere stopwoorden. Elk tijdsbestek heeft zijn eigen woorden. En zo wordt de taal gevormd. Dus je moet de taal de ruimte geven. Je moet niet gaan corrigeren. Dat moet je niet zo zeggen. En nee. Het is echt Het klinkt democratisch in taal. interessant, Hè? hè? Hoe meer mensen het gebruiken, Ik hoe heb meer zo ingelijk zin om krijg een paar woorden Je ziet het- je Weet ziet je? het eraan toe te voegen. Je ziet het toch ook in Nederlands. Henry de Seel. Het Nederlands heeft nu zoveel Oh. Surinaamse woorden. Maar ik heb u geschreven over Henry de Seel? Henry de Seel. Nee, nog niet. Die is Hij is ook met een die kalender. tongen. Nee, die Suriname tongen, toch? Die tongen heeft hij dus. Suriname heeft die behoorlijk op niveau. Nee, maar ik moet wel uitleggen, ik wil wel even uitleggen waarom ik praat over Suriname. Evidentie. Ja, ik wil wel praten wat zeggen over waarom. En niet over tongen. En ik praat niet over tong. Toch? Je hebt het Surinaams. Toch? Ja. Dus je hebt Nederlands, Je hebt Nederlands, je hebt Surinaams, Surinaams, je hebt Suriname en je hebt Suriname. Suriname. Sarnami. Onthoud ik hebben gezegd, je hebt Surinaams. Wij praten Surinaams, wij praten geen Nederlands hier aan tafel. Nee, we praten Surinaams. Surinaams. En daartegenover staat, heb je het Suriname, van de Suriname Tongo. Oké. Maar dat is die oude benadering Ja. van de jaren 50, 60. Ja, Tongo, van taal, Tongo, Suriname, Tongo. Ja, begrijp je? Ja, ik begrijp het, ik We begrijp brengen het naar een moderne, internationaal niveau toe. Ja, ja. Maar we zeggen van, en daarom zeggen we praten ook geen Surinaams-Nederlands. Maar een paar conservatieve mensen in Suriname zeggen, we praten Surinaams. Nee, is niet waar, we praten Surinaams. Ja? Dus jij spreekt Nederlands en ik praat Surinaams. You got it? I'm trying hard. Oké. Daar is het hem. Ja, Ja? oké. Dus vandaar dat ik dat wil Oké, ik- dat Kijk, en is dat van, deel dat van die tongen heeft hij groot gelijk in. Toch? Want dat ding gaat behoorlijk ver. De mensen in Nederland, tenminste laat me het zo zeggen, je hebt mensen in Nederland die schelden op H.D. Benjamins. Omdat ze vinden dat hij die taal verboden heeft op school. Grote leugen. Want hij heeft het niet gedaan. De wet heeft het gedaan. Een paar maanden voor hij terugkwam uit Nederland was die wet al veranderd. Hier, die het verbood. Hij heeft het gehandhaafd op scholen, omdat een jongen van 26 jaar was die niet kon opvechten tegen de gouverneur en die Ik ga wet. het systeem. Toch? Wat hij heeft gedaan, hij heeft, waar ze hem op aanvallen in Nederland, is op een uitspraak van hem, die eens is vastgelegd toen hij 27 jaar oud was, waar hij gezegd zou hebben, wie het twijfelachtig voordeel heeft dit samenraapseltje van talen te kennen. Hij had het twijfelachtig voordeel. Maar waar het verschil in zit, waarom hij dat zei, omdat er 2 verschillende talen waren. Je had Jutongo en je had wat men noemde toen het Neger-Engels. Toch? Dat werd in de stad gesproken, buiten de stad was het Jutongo. Dat Jutongo is vandaag de dag het Saramakaans geworden. Zo! Toch? Ja, dat En- komt met die lappen. Behalve dat, die taal die toen gesproken werd in de stad, die men het Neger-Engels noemde, werd voornamelijk, dus eigenlijk door bijna iedereen gebruikt. Maar bijna al die lichtkleurige en die witte mensen, die vroeger in Paramaribo, vooral die witte mensen, die Hollandse mensen, ze spraken allemaal die taal. Ja. Toch? Omdat die witte mensen, je had 3 typen scholen hier in Suriname. Je had de Franse school, dat was een soort middelbare schoolachtig. En dat je de mulattenschool, toch? Sinds 1795, 1790. Die 2 scholen stonden op een heel hoog niveau. En dat je de Neder-Duitse school, want de Nederlandse taal bestond niet, het heette Neder-Duits, dat was de taal. Nederlands bestond niet. Dus dat je de Neder-Duitse scholen, en daar gingen al die witte kinderen naartoe, toch?
En die scholen waren ver onder het niveau. En er was een regel dat op die mulattenscholen mochten blanke mensen geen les geven en blanke kinderen mochten ook niet naar die school. Maar het niveau van die scholen was hoog. Want ik heb alleen bij de Universiteit van Leiden heb ik gevonden dat voor 1800 al 15 mensen afgestudeerd waren, 15 Surinamers afgestudeerd voor 1800 aan de Universiteit van Leiden. Voor 1800? Ja, voor 1800. Oké. Ja. Ik ga zo naar meneer Wijngaarden. En die taal is zich gaan ontwikkelen tot die taal die we nu praten. En die mensen die hebben gescholden op Benjamins, toch? Laten ze gaan zoeken naar de encyclopedie. Want de eerste encyclopedie die geschreven is over Suriname en West-Indië is door H.D. Benjamins geschreven. Ja. Albert Helman heeft geweigerd om mee te werken aan die encyclopedie van 1977. Omdat hij zei dat ik niet ga meewerken aan een encyclopedie in 2 jaren. Waarvan ik a priori weet dat het niet van het niveau is van die van H.D. Benjamins. Dus hij heeft geweigerd om eraan mee te werken. En met die encyclopedie van Benjamins heeft hij die taal van ons meer dan wie dan ook vastgelegd. Want hij benoemt alle flora en fauna van Suriname en een heleboel andere dingen. En nu kom je en bij dan geeft meneer hij die Wijngaarden. Latijnse naam, de Nederlandse naam en die Surinaamse naam. Oké. Dus al die namen van planten en zo zijn vastgelegd in die encyclopedie. De Surinaamse namen van vissen, van dieren, alles heeft hij vastgelegd. Dank u wel. En dan zeg je dat die man een ellendeling was, want hij heeft die taal verboden. Dat is een geschiedenis van het land. Hebben we een Benjaminstraat? Jawel. Ja. Oké. Die straat, de H.D. Benjaminstraat waar Auxerre staat. Auxerre. En die mensen van Auxerre weten het niet eens. Nee. Dat H.D. Benjamins geboren is op 25 februari 1850. Nou, 25 februari? dat komt toch voor die nazoeken toch? Ja, maar Ja, van dan Benjamin. Maar wij gaan. Meneer Karg zegt mooie dingen. Dingen die u ook jarenlang elke dag verteld heeft. Al ging het over planten, dieren en planten en dieren. Kunt u zich daarin vinden? Hè? Want ik zag u ook nerveus worden. We die vergeten Engelsen waren eerst hier. Hè? Uit de tijd van de Engelsen. Die zijn uit de Wedes gekomen, zeg, van de Suriname. Ja. En ze hebben hun slaven meegenomen Ja. uit het Engelse gebied, Ja. Suriname. En de tweede groep mensen die daarna gekomen zijn, de Joden, met de slaven uit Brazilië. Ja, uit de Salamacaans, eruit gelopen. Dus Die Jutongen. hè? Die Jutongen. Ja, Dat noemen ze zo, maar ik noem het zelfs. Ja. Ik hou het bij Suriname. dat zijn de Hugenoten toch? De Hugenoten uit Brazilië, de Fransen. Oké, dit hebben we gehad. Meneer Baron ontpopt zich als een felle rebel. Wanneer het om. Jullie zijn allemaal nationalistisch ingestelde Surinamers. Ik ben trots op jullie. Maar nu wil ik dat jullie. Meneer Karg die legt ik. Heb ik gezegd. Om grote Surinamers een podium te geven. Volgens mij is er geen plant die wiens naam uw mond ooit in uw mond is geweest. Nee, maar Kwasi-Bita bijvoorbeeld. Kwasi. Onze eerste man die benoemd is tot dokter in Suriname. Dus heeft niet zoveel. Dat is Kwasi Amara. Kwasi. Op basis van Die kennis die hij had op basis van. Hij is staatsmedicus geworden. Van de staat was hij. Oké. En bij hem is het later gekomen. Berg en Gravenberg. heel later. True. Maar zeker niet zoveel was Kwasi. Ik heb zo'n mooi programma gemaakt over Gravenberg, nu haalt hij het al eruit. Ja, maar die Kwasi is meer bekend geworden, die Kwasi-Bita toch? Ja, maar je weet toch vandaag de dag waar de rechten van die Kwasi-Bita zitten. In Amsterdam. In Amerika. In Amerika? Ja, Oké. De Kwasi-Bita is een van de grondstoffen toch? Van die paracetamol. Ja, correct. En ik denk dat Pfizer, de man van die blauwe tabletten, dat zij de rechten hebben. Die erectiepillen bedoel je? Ja, nee, dat maken zij ook. Maar ik praat over paracetamol en zo. Maar het zal wel, kijk, in de medische wetenschap, in de farmaceutische industrie, weet je niet,
welke producten men gebruikt waarvoor, dat is topgeheim, toch? Dus daar hebben we geen notie van. In ieder geval, die Quasi-Bita, de rechten daarop is niet van Suriname. Het zit in Amerikaans. Het zit bij Pfizer. Oké. Ja, oké. Meneer Wijngaarden, En dan komen we bij een teerpunt. De vraag is hoeveel van onze kruiden in Suriname. Meneer Baron. Ja toch? Wij recht erop hebben. Ja. Dus, maar het is Er is een belangrijk. dame, mevrouw Klooster. En zij heeft een boek geschreven. Is een Nederlandse mevrouw. Zij heeft in het binnenland gewoond. Is toen gaan trouwen met een Lustaan. En woont nu in India. En ze heeft een boek geschreven. En ze is gepromoveerd op dat boek. Samakawi. Samakawi. Ja. En daar praat ze over de dingen die u nu zegt. Over onze planten en kruiden. En ze hekelt het feit dat alles uit Suriname wordt weggedragen. Zonder dat Suriname er beter van wordt. Ja, maar zij is ook onderdeel van dat geheel. Dat vergeet ze te zeggen. Nee. Ja toch? Men kan die studies hier doen. Waar gaan die studieresultaten naartoe? Ze worden geopenbaard via boeken, via geschriften. nee, Nou, meneer waar Baron. gaan ze in de eerste instantie naartoe? Meneer Baron, ik ben uw broer. Ja. Maar ik kan het niet helemaal met u eens zijn. Omdat wij universiteit hebben die dus die boeken. Het is toch niet verboden om die boeken bij je curriculum of die kennis aan je Laat me je een voorbeeld te geven. voegen. Mag ik je een voorbeeld geven? De Nederlandse kookkunst. De Nederlandse kookboeken. Toch? Die komen op de markt. Werk volgens het recept van een Nederlands kookboek. Jouw eten gaat nooit lekker zijn. Nee. Klopt. Omdat culinaire geheimen zijn culinaire geheimen van een volk. Wij Surinamers gaan een boek uitgeven. Ja, wij Surinamers gaan een boek uitgeven, een kookboek. Ja, het groot Surinaams kookboek. En we zetten alles erin. Alles. Zijn we nog steeds... Nee, omdat we die koloniale geest hebben onze mind vernietigd. Dus je neemt het Surinaams kookboek, je gaat naar Rusland, je opent een Surinaams restaurant en picobello. Je gaat naar Bangladesh, je koopt volgens dat boekje. We zetten al onze geheimen, culinaire geheimen, dat miljarden waard zijn, zetten we. We hebben geen geheimen. Even met de microfoon. Oh, je microfoon, oké. We stoppen niet eens bij hier. Ik mag niet alles prijsgeven. Wij geven, zegt u witte man, kom en praat tot ons. Ja, dit is dat. Zo'n blad moet je gebruiken. Zo, als we hier komen voor biggie. Wij zeer schrijven. Waardoor we weer die slaven worden. En die industrie leeft van ons. En wij produceren ze. Omdat onze ego niet gevormd is. Ik wil een reactie. Ego, dat onze ego. Ik moet zeggen, Onze ego. Iedereen die schrijft is geweldig. Vastleggen. Als die wetenschappers hebben geschreven over en vastgelegd. Wat fout gegaan is de Conservation International. Die hebben 10 jaar lang planten verzameld in van de Indianen en van de Salmakaners, zeg maar de Marons in het binnenland, waar ze van medicijnen maken. En dat hebben ze vastgelegd. En ze hebben ook een groep genomen waar de mensen geen weet van hadden. Hebben ze samen 10 jaar lang een contract gemaakt. Dat is een Missouri Botanical Garden, onze universiteit hier en de Amerikaanse regering en de Surinaamse regering. Keurig verdeeld hoeveel procent bij de bevolking zou gaan, hoeveel daar en daar. Als ze iets gevonden hadden. We hebben 10 jaar en gingen regelmatig namen ze bladeren, allerlei planten. Het werd op naam gezet hier in Suriname, op ons herbarium, op de universiteit hier. Het werd aan de Missouri Botanical Garden in Amerika werd extracten gemaakt en werd men ging analyseren. 10 jaar lang gedaan. Blijkt dat na die 10 jaar niks gevonden is. Er wordt nooit wat gevonden. En een paar Surinamers hebben aardig wat geld verdiend. Die in de leiding zaten van deze organisatie. Oh, die zijn we beter van geworden. Ja. Dus ik wil niet schelden op mensen die schrijven. Ja. Maar wij hebben zelf meegewerkt, want wij moesten een apotheker erbij hebben. Hebben we nooit geplaatst in het team. En waardoor we niet konden precies weten van hebben ze wat gevonden of hebben ze niet gevonden. Jezus, dat was... Ja, het is schandalig. 10 jaar lang. Schandalig. 10 jaar lang. 10 jaar lang. Oh, what a shame. Nu, want we naderen zo zoetjes aan het eind van deze opname, maar we zullen niet eindigen voordat wij mammoeten, zoals jullie, en laat dat aan mij over om jullie die plaats te geven, benoemen.
Ik geef u de gelegenheid om een paar grote Surinamers. Ik heb namen horen vallen vanavond hier als Jules Setny, Asset. Dat zijn grote namen. Ik heb toen gedacht, laat mij een duitje in het zakje doen. Het is van tafel geveegd. Die is te licht bevonden. Dus ik doe niet meer mee. Maar een paar grote Surinamers. De heer Karg heeft boeken geschreven. Flu. Professor Flu. Ik heb toen gepraat over de slaaf Winst, die later Gravenberg, ik heb net gehoord dat hij later is gekomen. Quasi is lang voor hem. Maar, meneer Wijngaarden, gaat u gang. Noemt u mij een paar grote zonen des lands. Grote zonen, kijk, als je grote zonen hebt, met een stukje karakter, maar van groot zijn moet je ook een karakter hebben. En dan moet ik zeggen dat Frank Asset, doctor-ingenieur Frank Asset, is een van het framework plaats voor Suriname. Dus hij heeft gezorgd dat er met het project Graasschappen hebben ze alle plekjes eerst geplaatst in het binnenland. Ja. En waardoor hij niet alleen maar de locatie heeft aangegeven, maar ook onderzoek heeft gedaan om te weten wat voor rijkdommen we hebben in onze grond. Wauw. En toen is later West-Suriname ook gekomen. Maar die heeft veel gedaan. Niet alleen losse dingen, karwierfire, maar als die dingen aangepakt heeft, ging hij door. En een man met principe. Het was werken, niet op een eer of noem maar op. En dat waren onze knappe mannen die gekomen zijn. Frank Asset, Jules Setny. Maar de ene heeft meer karakter dan de ander. De ander die meer politiek geweldig waren, maar ja, dat is het politiek. Je van een lager level weer van. Politiek is altijd een beetje vuil in Suriname geweest. Maar ze zijn belangrijke mensen geweest. En anderzijds op specifieke gebieden, zoals professor Flu. Er zijn meerdere namen die onderdelen, maar het frame van Suriname, voor de ontwikkeling van Suriname, vind ik echt Frank Asset. Ja, is de masterrem zelf. Meneer Baron, steek maar van wal. Ja, ik ben al op de rivier. Oké, gaat u gang. We dobberen voor. Dat heeft me geduurd. Meneer Asset vind ik ook een visionair mens. Die wat heeft ontwikkeld voor Suriname, waaraan we houvast hebben. En dat is heel belangrijk toch? Het intellectuelen hun hele hebben en houden hebben gestopt in het land inside-out hebben bestudeerd en dan ontwikkelingspaden hebben uitgezet voor ons. Dat we vandaag zo zijn is omdat we dat niet hebben opgevallen. Maar wij hebben een stukje koppigheid, maar misschien kan de tijd ons een nieuwe les leren en dat wij teruggrijpen naar Asset en zijn bewegen en zijn visie. Dat is op het gebied van de nationale ontwikkeling, economische ontwikkeling van Suriname. Maar op het culturele gebied heb je mannen gehad, schrijvers, staatsdichters als Dobroe. Je hebt in de strijd voor onafhankelijkheid en vrijheid mannen als Baron, Boni, Aluku. Dat zijn strijders geweest. Dus je hebt heel wat sterke mannen gehad en vrouwen ook. Toch? Zij is niet de eerste dokter, maar mevrouw Sovrietman heeft een belangrijke bijdrage geleverd aan die bewustzijnsverruiming van die samenleving. En zo heb je dokter Flu, wat meneer Dinges aangaf, Karg aangaf. Zijn mannen en die andere man voor het onderwijsgedeelte, dat zijn ook belangrijke mannen. Benjamin. En zo zijn er ook mensen die geen wetenschappelijke graad hebben, maar ontzettend veel werk hebben verricht. Gewoon vrouwen die gratis meer dan 1000 kinderen hebben bij de bevalling hebben geholpen in het binnenland en in de districten. Ja. Die hebben we niet bij namen nog genoemd. Die mogen we niet vergeten. En die onderzoekers van ons, die kijken over hen heen. Dat is heel jammer. Ja, dus we moeten teruggaan naar de mensen die een wezenlijke bijdrage hebben geleverd aan die taalontwikkeling in de districten, in staddistricten en binnenland. Weet je, je hebt een man als de Gramang, Gasson. Ja, toch, dat was een briljant man, toch? Ja. En die Aboy Koni. Ja. Weet je, dus zijn mannen die een bijdrage hebben geleverd. Weet je, dat later een binnenlandse oorlog is gekomen, ja, kunnen we niets aan doen. Ja. Dat is weer manipulatie, internationale manipulatie en dat soort zaken. Maar wij hebben heel wat grote zonen en dochters voortgebracht. Ja. Maar je moet im ap ai fusie ding. Maar daarom UNO
Fusoro-ding. Ja. Precies. Ja, Simone. dat is eigenlijk mijn toevoeging. Ja. Maar meneer Baron was op de rivier, ik sta nog steeds op die brug. Oké. Dus, Ja. En ik neem hier echt een lesje geschiedenis. Nou, dat Dus, doen we allemaal. ja, Min of dus, meer. en ik hoop Zeker jullie, weten. de kijkers ook. Dus, en ik vind dit al hele Nou, grote dat mannen. is illuster. Ja. Fantastisch. Meneer Karg, u praat over ze, u schrijft over ze. Ja, ik doe alles onder de noemer van de verzwegen geschiedenis van Suriname, omdat die geschiedenis gewoon bewust verzwegen is. Bewust verzwegen. Bewust verzwegen is. Ja. En zodra een van ze de kop opstak, werden ze direct geëxporteerd naar Indonesië. Dat is met professor Naar Vlu gebeurd. Indonesië? Ja, Indonesië staat vol met Surinaamse intellectuelen. Professor Vlu was één van ze, maar je had al andere artsen die al daar waren, zoals Dr. Willem Esser en zo. Surinaamse juristen waren daar, zo, noem maar op. Hier in Suriname hebben we verschrikkelijk veel grote Surinamers gehad. En dat wil zeggen, de geschiedenis, geschreven werd door Nederland, die deze mensen voor ons verzwegen. Want we moesten geen voorbeeldfiguren hebben. En dan heb ik het over mensen als, behalve Vlu heb je H.D. Benjamins gehad, behalve H.D. Benjamins, je hebt mensen gehad als professor Gongerijk bijvoorbeeld, naar wie de Gongerijkstraat genoemd is. Die man heeft meer dan 200 werken geschreven over ons bos, alles in kaart gebracht en alles soort dingen. Uiteindelijk heeft hij ruzie gehad met die koloniale mensen, hier is hij weggegaan uit Suriname. Is hij voor Nederland gaan werken, hij is professor geworden daar in dingen van Wageningen, maar al zijn werken zitten hier in het archief te vergaan, eigenlijk van LVV. Toch? LVV? Ja, ze hebben een geweldig archief, maar die dingen vergaan. Toch, want ze doen ook iets mee, ze maken geen pdf's ervan, ik weet niet wat ze allemaal doen. Maar je hebt een heleboel andere mensen gehad die verschrikkelijk veel dingen hebben gedaan hier zo. Je hebt behalve professor Vlu, heb je nog een heleboel andere Surinaamse artsen gehad. Bijvoorbeeld hoe je Sahel. Stahel. Oké, maar dat was geen Surinamer. Geen Suriname, maar oké. je hebt hoe heet die dokter Nimel gehad. Suriname? Ja, tuurlijk. Die man heeft die een van de mannen die ervoor heeft gezorgd dat er geen Nederlanders zijn in Suriname. Oké. Zo hebben we een heleboel, je hebt in het verleden, heel lang geleden, had je ook nog een dokter Leonaris en noem maar op. We hebben ontzettend veel knappe mensen gehad hier in het land. Dat is hier. Maar als je gaat kijken in de wereld wat Surinamers allemaal hebben gedaan. Ja. Dat vandaag de dag mensen met schoenen kunnen lopen, ze kunnen permitteren om elke dag een schoen te kopen, hebben ze aan de Surinamer te danken. Want vroeger kost je maar één keer in Hoe heet hij, meneer Schoen? Met Zeliger. Jan Ernst Matzeliger. Ernst Matzeliger. Oh, Jan Ernst Matzeliger. Secretaris van de stichting van. Maar die heeft veel gedaan, ja. En zijn Sorry hoor, secretaris van de stichting Van de stichting Jan Ernst Matzeliger. Dat bent u? Dat ben ik. Oké. En dat je Surinamers had die naar het buitenland zijn gegaan en ontzettend veel dingen hebben gedaan daar. Ze hebben landen als Amerika groot gemaakt. Ja. Weet je hoeveel Surinamers in de geschiedenis van Amerika een grote rol hebben gespeeld? Ja. Maar we kijken alleen maar naar de geschiedenis van Holland en Suriname. Ook al was meneer Baron boos op u, bij deze uitspraken gaat hij van u houden. Nee, ja, maar dat is Oostwoud gehad toch? Door Amerika. Die zijn daar. Je hebt in Nederland gewoond. Behalve Huiswoud in 1870 is een Surinamer rechter geworden in South Carolina. Alle kruidversieten, want daar komen nog mee interviews. Maar mevrouw Hirpie, ik vind uw naam echt boeiend hoor. Heer V. Ik ben blij met... Ja, nou... Voetbalvereniging. FC Heerenveen. Ik ben blij met mijn pengel. Maar mevrouw Espong... Maar mevrouw Hirpie, dit gezelschap, wat zegt het u? Een heel interessant gezelschap. Oké. Ja. U steekt er wat van op? Ja, zeker. Mooi Tori. Mooi Tori. We gaan naar het einde. Hè? Ik begin bij u, mevrouw Hirpie. We hebben een nieuwe regering in Suriname. We hebben schrijvers. Mevrouw Nina Jeurna heeft recentelijk een boek gepresenteerd, gepresenteerd. Mevrouw Spong heeft een boek geschreven. Een jonge Surinamer heeft een documentaire gemaakt over rituelen. Een andere jonge Surinamer heeft een film gemaakt over Loverboy in Nederland. Tweede film, meneer Guts
Gut. Meneer Karg schrijft over mannen in de vergetelheid. En vrouwen. We hebben een nieuwe regering en vrouwen, dank u wel. Die worden zo weinig benoemd iedere Ik ga keer, die mevrouw vrouwen. Simone, wacht, ik kom bij u niet Wat boos is dat worden. nou iedere Ja, keer? worden ze Noem weinig? 3 mannen, noem 5 mannen. Waar blijven die vrouwen? Ja, Lijken Vrouwen hadden er ook helemaal wel. lijken gelijk. bijna in het vergeten. Maar net wat ik zeg, ze te zijn verzweven. geraken. Ja. Hebben mevrouw Ik zal die Frans vragen gehad. de volgende keer anders formuleren. Meneer Karp Ja. gaat ons uit het vergeten hoekje Halen. Oké, precies. u heeft de opdracht, meneer Kark. We hebben een nieuwe regering tot slot, mevrouw Herenveen. Mevrouw Simons, Geerling Simons, waarde hechten aan dit programma, aan deze uitzending, aan deze uitspraak van dit gezelschap? Jazeker, Dank u wel. Dank u wel. zeker. Dank u wel. Meneer Karg, we naderen het einde. Wanneer mogen we nieuw werk van u verwachten? Maar, Maart is dichtbij. ja. U bent daar ver gevorderd. Is die sluier zwaar? Of, Ja? is die sluier zwaar? Of kunt u een stukje oplichten? Wat kunnen we verwachten? 2 boekjes. 2. 2 boeken. Cultuur TV zal aan u plakken, kleven als een tweede huid. Mevrouw Simone Spong, uw zoveelste boek hebt u uit Suriname gereleased op deze dag. Dit was mijn debuutroman. Dat was uw debuutroman. Ja. Maar ik heb al materiaal voor een volgend boek. Het betreft ook Er is nog geen sluier. Oh, oké. U heeft een hele mooie naam gekozen voor uw boek. Zeker. Nederland versus Suriname. Suriname Omgekeerd. versus Nederland. Ik dacht dat ik u zou pakken, Ja, maar u ja, bent ja. scherp. Suriname versus Nederland. Zeker. Ja. Het volgende boek zal heten. Nee, dat gaan we nog niet Oké. verklappen. Oké. Want we zitten nog midden in dit boek. In dat proces. Dus Dank u ja, wel. die vereist nog heel veel aandacht. Dank u wel. Dank u wel hoor en succes. Ook bedankt. Meneer Baron, ja. u schrijft en u schrijft veel. U schrijft kinderboeken, u schrijft gedichten, u schrijft proza, u schrijft poëzie. Suriname. Een nieuwe regering. Ja, prachtig. Nieuw geluid. Oké. Hopen dat ze het goed blijven doen. Er zijn natuurlijk grote uitdagingen. Maar die zullen we moeten overwinnen. Dus strategisch te denken. Strategisch bezig zijn. De negatieve krachten om de leiders heen wegwerken. Zorgen voor die trap die er altijd is bij onze politieke leiders. Namelijk die inner cirkel die de president altijd uitsluit. Dat te voorkomen wordt. En dat is hebben we gehad bij Panel, bij Bosje, bij Bouterse. Die inner cirkels zijn de meest gevaarlijke elementen. Dat de regering daaruit leert en dat ze die open communicatie houdt met het volk. Dat is heel belangrijk. Dat de president zelf naar het volk toe gaat. Met het volk communiceert. En niet overlaat aan haar inner cirkels of zogenaamde adviseurs. Omdat daar allerlei kleine koninkrijkjes zijn. Dat is de geschiedenis van Suriname. Iedereen begint met een klein koninkrijk of een prinsdom of een kleine grammaanschap om de president heen. En dat stagneert de informatiestroom naar de leiding, naar de president. Waardoor die nooit juist op de juiste hoogte worden gebracht. En daarom vind ik dat ze dat gaat doen. Ik hoop dat ze dat gaat doen. Ze is een dynamische vrouw, een scherpe vrouw. En ik verwacht veel van haar. En ik denk dat Suriname een goede toekomst tegemoet gaat. En dat zij die van plan zijn te saboteren, het sabotagegedrag van hen doen omslaan in positief ondersteuning van het beleid. Dank u wel. Wat Suriname rust heeft nodig heeft. Dank u vriendelijk. Wanneer mogen we het volgende werk van u verwachten? Nou, is elke dag bezig. Ik ben beroepsschrijver. Ja, wanneer mogen we uw volgende werk verwachten? Dit jaar nog, tegen november. Het jaar is jong. Ja, we zijn aan het begin. Dank u wel. We kijken met argusogen uit naar uw pennenvrucht. Want ze zijn altijd lekker om van te genieten. Namens de totale Surinaamse gemeenschap, vast dank daarvoor. En nu naar de senior hier in ons midden, meneer Wijngaarden. Ik sluit me aan wat politiek betreft, wat uw vriend gezegd heeft.
ten aanzien van onze politiek. Ik hoop dat de nieuwe president inderdaad het op zo'n manier benadert. En het zal goed gaan. Dus we hebben een toekomst tegemoet gaan, dus het zal niet slecht zijn. Dat heb ik zelf gedaan. Ik heb zelf 3 boeken mede-auteur geweest op het gebied van landbouw. 3? Ja, 1 over slavernij, het verleden onder ogen de slavernij. Dat is een van de 28 schrijvers erin. En we zijn nu bezig met het 30-jarig bestaan van de federatie. We zijn bezig een film willen maken om die doorwerking beter te kunnen begrijpen. Ja, want we begrijpen die hele verleden niet genoeg, als je mij vraagt. Heel slecht. Goed. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Ik loop nu in beeld. Om u te vertellen, met deze microfoon, tussen deze iconen, deze woudreuzen getrokken uit de Surinaamse klei, dat het mij een waar genoegen is geweest om bij ze te kunnen zijn. Ik hoop dat het feit dat u ons toelaat om in uw huiskamer binnen te treden, uw slaapkamer, misschien uw tuin, uw auto of uw keuken, vruchten zal afwerpen. Het zijn mensen van wie ik zeg dat wij ze moeten eren omdat niemand ze voor ons gaan eren. En laten we onze helden zelf eren. Laten we het niet overlaten aan anderen. Laten we het zelf doen. Wij van Kulturu TV begrijpen dat en doen het ook. Eren bij leven en niet bij dood. Want daar hebben ze niks aan. Kijk naar ze, luister naar ze, lees ze. Zodat ze er beter van worden en ons beter van kunnen maken. Mijn naam is Rap Pengel en ik vond het geweldig om bij u te zijn. Tot de volgende keer dan maar weer. Schrijf, bel, zeg wat tegen ons. We vinden het fijn. Untabung. Tot de volgende keer. Dag. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.